In het Wetterskip ben we 13 weken lang efter de schermen bij Wetterskip Friesland. Friesland leidt aan de zee. En de binnenplakken werd het soort wetter omheen komt. Daar begon het vroeger wel. Inderdaad, een beetje bezien de daam, daar wordt nooit groeien. Maar het gebied wordt dus steeds rutter. Dit nemen ze verzilting. Maar hoe kan dat? Dan moeten we waarom naar het hier 8000 van Christus. Na de laatste ijstijd kwam de zee en het groenwetter omheen. In duizenden jaren wel 2 meter in vergelijking met 0 en AP today. Daardoor kwam er meer soort wetter op het loon. Rond 1500 kwamen er dieken en kwam er ook minder soort wetter op het loon. De Rijn zorgt voor zwiet wetter, maar we hebben het veen opgroeven en het pijl verlegen. Daardoor komt er heel tijd meer soort wetter het loon in. Als de zeespiegel ook nog omheen komt, gaat het volle hudder met het soort wetter. We beginnen naar Sijsbjerem. Daar zit de plaats van firma Godijk. Daar is de Zedieke draaien heel veel kilometer hier wel, maar daar is helemaal geen probleem, omdat het loon gewoon daar wel een meter tot ook wel een meter heger loopt. Misschien haast wel 12 plakken. Ja. En daar heeft er geen last van. Ik denk dat wel 15-20 hier de bek weer, dan moet deze kont nooit groeien. En wij kwamen maar toch net kont terug omdat de groen verkabeld is, dat je geen brune en tilt hier ermee loopt, dat het daar net groeien wordt. Maar langzamerhand wordt het gebied volle grutter. En op een gegeven moment wie het zeker gebeurt, we zijn nou hier zeker wat over zo'n honden, dat wat de verzilting meer te sprake kwam. Van dit stuk is een liet 4 hectare groeit, maar ik denk dat hier een hectare wordt net meer een goede vrucht op groeien wil. Joka Jansen en Jiska Waaienberg van het Wetterskip hebben een soortmeter mee en testen de sleet op het soortgehalte. Zeker als het wat droger wordt en dit alleen maar kwelwater is in de sloot, want nu zien we vermenging met regenwater, dat die dan eigenlijk bijna oploopt tot zeewater. En dan praat je over gehaltes 8.000, 9.000 of soms nog wel hoger milligram per liter. Dus dit is eigenlijk al het effect van de regen die we gehad hebben de afgelopen periode, dat die toch alweer wat gunstiger is. Maar buiten dat nog veel te zout voor beregening. Hier kan je eigenlijk met dit water niks mee in de landbouw. Dus je kan er geen koe uit laten drinken, maar je kan er ook zeker geen gewas mee bespuiten. Het probleem van verzilting is eigenlijk dat we al heel lang zout grondwater hebben, maar dat zat diep. En dat komt steeds verder naar boven, dat zoute grondwater. Er is een streming van zwiert groenwetter van de hegere Zaangroen naar de Zeta. Maar deze streming wordt wel zwakker. In het lege midden van Friesland is de Aargroef een veenpolder 2 meter beneden NAP. Om dit gebied droog te houden wordt er elke keer meer dan 25 miljoen kuub zwiert wetter omheen pompen. En dit is in feite groenwetter. Dat zoute grondwater uit het westen, het zoete grondwater uit het oosten, die houden elkaar in balans. Maar als je dat zoete grondwater steeds oostelijker weghaalt, komt dan automatisch het zoutfront dichterbij, dichter naar het oosten. Zo zelfs dat de drinkwaterwinning in Burgum op redelijk grote diepte al wel wat probleempjes ondervindt met brak water. Dit is een kaartje van Nederland zo'n 3000 jaar geleden. Dan zie je eigenlijk dat Friesland een heel groot deel zee was. Als we de hichtekaarten van Noord-Friesland bijpakken, dan sluit er in Grien Sijsbjerem en dit is het loon van Godijk. Als we dan wat contrasten bijdraaien, is juist heel duidelijk wat een legere stikking binnen. Het zoen wel aarde inham waar ze kennen. Het loon is exanderig en er lezen schelpen. Ja, bij ieder perceel zie je toch wel weer dat het anders kan zijn. Dus een perceel kan last hebben omdat het eromheen lage pijlen zijn. Maar het kan ook zijn dat de bodem hier heel goed doorlaatbaar is, waardoor het zoute water veel beter kan toestromen. Dus elk perceel moet je op zich weer bekijken, wat is hier aan de hand. Dus je kunt ook niet zeggen van nou, dit is dé oplossing. Dat maakt het lastig. Ja. De normale teelt groeit net, maar haar kei er ook last van. Ja, hier in de bek hebben we kei ik op een plastic longen en toen wonen ze net groeien en we zeiden nou wat is dit? Veeërs erbij en heel soort onderzoeken aan litten naar levenbod en wierm en alles en daar kwam nooit wat uit, maar ze vermeerden of zelfs op leer sneuvel in de keln. Toen op een gegeven moment hebben ze de gauw hellen en binnen in de stal hellen om de roef voorzetten. En toen knappen ze langzaam weer een beetje op. En de wind is ook weer, Jon hoofd weer in bij zitten, dan praatje over en dan hebben we nou dat keln en het wonen en wat. Hij zei, ik wil wat nog hoor weer. Hij zei, dat wetter is, dat is zo wat, daar kan beesten absoluut net op leven. Dat, ja, toen ging buis was de bel rinkel van, ja, is nou zo slim. En sindsdien had de vee op die stuk longen rennen dan door we echt, maar de viezelpomp dat we geregeld even water stromen litten.
Zodat altijd zwier het water erin zit, Ja. want oors is net vertrouwd. Ja, nee, we hebben een heel goede rayonbeheerder, Siebald Krol, en daar kunnen we heel veel mogen lezen en die zit altijd vast clear, dus op zich is dat een hele mooie gearworking. Je ziet dus hier al verschil. Op de ene plek groeit het gewas wel, op de andere niet. En dat komt in de praktijk omdat in de bodem nog wel zoet water aanwezig is. En als je dat heel globaal ziet, dan heb je een sloot, je hebt je maaiveld, even heel schematisch geschetst. Een boer heeft daar zijn ontwateringsmiddel in liggen, en in dit geval zijn dat drains. En daartussen krijg je dan een opbolling van de grondwaterstand, omdat je altijd een stukje druk nodig hebt om water naar de drains te laten stromen. Nou, drijft zoetwater drijft op zoutwater, dus er is geen of niet of nauwelijks vermenging. Dus hier kan een ondiep een zoetwaterlensje ontstaan. Dus dan krijg je hier een stukje, dit is zoetwater. En hieronder heb je dus eigenlijk allemaal zoutwater. Wat je nu hier in het perceel ziet, zie je een groot verschil tussen de ene hoek en de andere hoek. Dus het zijn delen waar dit eigenlijk niet bestaat, dus dan is dit eigenlijk allemaal zout. Daar groeit dus ook geen gewas, maar zien we wel het onkruid. En je hebt dus delen waar je dus wel een mooi lensje hebt. En daar kan dus nog wel gewas groeien. En het grootste probleem is van ja, wat gebeurt er met deze lenzen in de toekomst? Die kwel die wordt bepaald door het niveau van de zeespiegel. Nou, de zeespiegel komt omhoog. We hebben hier te maken met bodemdaling. En sowieso door de rijping van de bodem heb je ook met klink te maken. Dus uiteindelijk zakt het land. Dus je druk van onder wordt groter. Dus je bedreiging van je lensje wordt ook groter. Nou, Acacia Vliet hier een onderzoek heeft die plak gevonden. En die heeft precies een beeld gebracht van hoe zout is het overal en waar zit het. En we willen proberen met drainage, proberen het water in de groen op een oerpaal te brengen zodat het zwierter is. En dat kan op een manier of het zwierte water in de winter op vasthouden, dat de plant ook groeien kan. Maar dan hebben we nooit dat longen al heel leeg. Dan hebben we nog volle langer wiertlongen, dat we net in de voeten kennen. Dat hebben wij betroffen zijn. Die achter een grote veert, maar heel zwiert water. Misschien kunnen we daar wel na de drainage het longen inlezen, zodat die zwiert water probeert in de longen te krijgen. Ja. Maar dat is ook de ziekte dat dat een mogelijkheid is. Maar ja, zwiert water, we maar wat oors voor om in de groen winter door op te sparen, dat lijkt dus net mogelijk. Want dan houden we toch wel wie het longen en dat moeten we net hebben. Ja, dit spul groeit er dan. En normaal weten we wel, maar die rappels 4 keer zo groot wezen. Ja. En dit is nog in het vijf toen er dan een beetje vocht in de grond ziet, verzwiert water weer zo groeit en dan nou wie het gebeurt. Nou, je moest even wachten tot het water toestroomt in het boorgat. Ja, dat kost even wat tijd. Ja. En het is nu gelukt om de grondwater in te krijgen. En ik heb de meter erin gehangen. En we zien nu toch waarden die in richting de 27.000, 28.000 gaan. En dat betekent dat we hier met 9.000 milligram zout per liter te maken hebben. En dat is toch eigenlijk al de helft zeewater. En dat verklaart ook wel waarom je hier dus in het gewas... of eigenlijk geen gewas ziet, maar wel de onkruiden die passen bij de zoute omstandigheden. Nou, in de gebiedsontwikkeling hopen we dat op sommige percelen dat we er wat aan wanken om dat een beetje in de honger te houden dat we gewassen en het vee op een normale manier zijn gang in kunnen. Maar het zal altijd een probleem blijven, want je lost het nooit volledig op. Rayonbeheerder Siebald Krol zit het loon van Godiek weer terugspelen. Nou, het eerste wat ik altijd doe, dat ik morgens eerst even op mijn computer zoek, omdat ik de meeste gemalen stuwen die heb ik op een systeem zitten, die kan ik gewoon van afstand bescannen en onsturen. Daar zoek ik voornamelijk even naar van ben er storingen, maar ik zoek ook even bijvoorbeeld in dit geval van de firma Godijk van speel ik daar wel genoeg terug. En op dit scherm ken ik dan zien van wat de pijlen momenteel binnen, maar ik ken ik bijvoorbeeld zien hier zit de stuwstand, dan weet ik precies, nou die zit op een zandje. En het pijl is in het zien en dan weet ik dat daar momenteel nou nog zo'n centimeter water oer de stuw heen stroomt. Nou, dan weet ik dat er genoeg terugspeling is om dat soort water eruit te krijgen. Nou, voor de firma Godiek, die zit in dit gebied en hier zitten stuwende beetsen. Dat zijn 2 grote stuwen. Daarmee houden we het water op een hegerpaal. Hier zie je die donkere blauwe lijn, die komt uit Frensjedwaai, dat is het boetewater, dat is de boezem. Die komt hier in het Chimerum uit en daar heb ik een grote inlaat. Dit is de schakelkast van een van de grote hoofdinlaten om in het gebied terug te spelen. Dat is de Friese boezem. Die zit namelijk rechtstreeks in verbinding. Daaronder tros juist een grote doeker.
Dan komt ze eigenlijk al in het grote vaarwater van Tjemerum naar Frencheta. Dus dan zijn we rechtstreeks ontsluiten op de boezem. Hier kunnen we de inlaat die kunnen we hier zetten, zodat we water, dat is zwierd water, de polder inbrengen. En dat gaat dan helemaal richting de Zeediek. En zo brengen we dat water helemaal naar Raptasiel. En daar pompen we het weer naar de zee toe. En op zo'n manier drukken we dus met zwierd water, het relatief zoute water, naar het gemaal toe en dan pompen we het naar de zee toe. Als een boer twijfels heeft of hij last van verzilting heeft, dan denk ik dat hij het beste gewoon ook eens contact kan zoeken met ons om te zeggen van ja, wat is hier nou aan de hand? Zou het kunnen dat het verzilting is? En wat ik in elk geval als waarschuwing af wil geven, wat we heel veel zien in gebieden is, ga niet tussen draineren, want dat is bijna nooit de goede oplossing. Want wat je dan doet is, dan verklein je de ruimte tussen de drains en daarmee verklein je eigenlijk ook de mogelijkheid om een zoetwaterbel op te bouwen. En als je je zoetwaterbel verkleint doordat je daar meer water uit afvoert, dan heb je dus in de zomer meer problemen met zout. Dus dat is de waarschuwing die ik mee wil geven. Ga niet zomaar tussen draineren. Weet goed wat je doet. Nee, wie in het wetterskip het Veengrijdegebied. Dat riegt het fort te teren troch een te leeg wetterpeil. Wat kunnen we er ontwaan en wat zijn de alternatieven?